Lyk my so. Soos op. Ek vat julle. Don't worry. You cannot talk. For what? Praat je man, als je praat met die dingen, joh, als je van die video zegt. Ik Dat praat is die en die en die. Ik Waar toe praat gaan zij niet. Tinash? Where are you going? Ik praat niet. You going to eat? Lunchtime, ja, kom. Ik kan zien. Wat praat ik? Daar, ze moet praten, joh, man. Wij gaan praten met die tamatis. We gaan in Itaal. We gaan die tamatis Itaal. Lukt me is klaar. Dan gebruiken we die bering voor die spinach. Wat uitkomt. Denk eens de broccoli. We gaan de broccoli daar planten. En spinach ook. Ja, maar daar, we gaan de vol broccoli maken. We gaan hem gebruiken voor die broccoli. Die tamatis bering. We moeten nog een keertje voor of daarachter. Is recht daar. Daar spinach gaan moeten. Alle spinach gaan moeten denken. Die haasagien, zien ze nog? Ja. Ons kan spinach die plant weer op zijn eigen plek. Zien ze nog? Ja. Daarin ons moet weer daar somehow uitplanten. Maar die gewone spinach was planten mee. Als krijg nog bloeballen, dat is. Dat is een plek. Daar is jouw korang. En ik zie die biet ook. Dat is hier zo. Die pampoenen.